Goeie en welkom bij Noorderwien Live. Het muzikale dwarsplein van Friesland bij de Naïerste receptie. Mij optredens onder oren van Vol Gas, Martijn van der Zanden, Blanco en The History of Country Duets. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Noorderwien Live. Bij Willem de Vries. Love is where you find it, where you find no love and home. And there's nothing cold as ashes after the fire is gone. The bottle is almost empty. The clock just now struck 10. And darling, I had to call you to our favorite place again. I know it's wrong for us to be, but the fire's going out at home. And there's nothing cold as ashes after the fire is gone. Love is where you find it, where you find no love and hope. And there's nothing cold as ashes after the fire is gone. Your lips are warm and tender, and your arms hold me just right. Sweet words of love you'll remember, that the ones at home forgot. And each time we say it's the last time, we keep hanging on. And there's nothing cold as ashes after the fire is gone. Love is where you find it, where you find no love and hope. And there's nothing cold as ashes after the fire is gone. And there's nothing cold as ashes after the fire is gone. Wauw, wat een te gek begin van deze eerste aflevering van Noorderwien waarin het nije hier. Ik van deze kant nog altijd de beste weesken. We hebben mijn prachtige mooie, ja, ik neem het maar even, de History of Country Duets. Ze komen 21 januari in Friesland daar. Edwin Jongerdiek en Hilde Vorst, wat geweldige countryzangers. Mijn goeie band eromheen. We praten straks ook nog even pup vol mee ze. Maar om zaten hier, ja, daar hebben we gewoon hartstikke bleed van. We gaan even terug mijn band die het vliegen hier een heel soort succes in Friesland pakt had. En intussen ik daar boeten. Ik had door Vol Gas. It's been of the North, but with my letter long
order, that's what I call. Ze stanken die nog jou, with the mess in het lief. Van drugs en doofvis en oostdief. Bier drinken, smoken, dit is net meer bij. Just het net gespeeld, order, that's a holiday. Wees weten net meer wat dat is. Het is een goeie orde die dat ik niet net vergis. Want ik hou die gel. Vergeef je daar je lel. Ik hou niet op mijn kop. Pak nou maar op. En hel je wat bier. Dan gaan we haast plezier. Want ik hou die gel. Vergeef je daar je lel. Ik hou niet op mijn kop. Pak nou maar op. En hel je wat bier. Dan gaan we haast plezier. Want ik hou die gel. Ik hou die gel. Ja, ik hou die gel. Vergeef je daar je lel. Zo is het. Net oors. Ik weet nog goed hoe het weer. De eerste keer dat ik daar stier in zijn grote tent. Dat wien wij het vent. De hele tent die onder hasses vol. Soepen als elke neer heel het komt er dan mooi. Heuken, jet erbij. Stop de beesten dan maar door de vliegen. In de snel maar til je dat jou plezier. De sterke
Ja, tof. Vol gas. We eens even in de studio hier. Wat was een fantastisch hier achter de reg. Tenminste, een vorig jaar dan. En ik denk dat ze het komende jaar ook weer de nodige successen binnen Helly zullen. We praten straks even piepvol, maar ze zullen nog wat meer nummers hier spelen. We gaan eerst naar een special guest. Hij zal vaker de gast wezen. Eens een keer met de band, eens een keer solo. Hij komt eigenlijk uit Volendam, maar dit weekend doet hij ook Friesland om met zijn live optredens. En dit eigenlijk een beetje als tarriering naar je album wat nog uitkomen mat. En ik had oer Blanco, oftewel Jan de Witte. Mooi dat je er bent. Welkom. Ja, dankjewel. Hoe is het? Mooie introductie weer. Ik probeer elke keer iets meer mee te pikken van die mooie taal van jullie. Het gaat ook een keer lukken. Het gaat een keer lukken, ja. Zolang Hoe is het met jij jou? me blijft uitnodigen, gaat het goed. Het gaat goed. Nou, mooi. Ja, sorry. Ja. Spelen in de Neushoorn, helemaal te gek. Dus ik ben op tour momenteel met een band en met een support act. Eigenlijk mijn eerste eigen clubtour. Ja, dat is waanzinnig. Superleuk. En net een album uit, dus daar spelen we de muziek van. Net een nieuwe single uit. Ik ben happy. Ja, ik kan me voorstellen. Ja, echt. Even over afgelopen jaar. Alles staat voor jou natuurlijk wel in het teken van opbouwen. Hè? Jezelf ontwikkelen, je publiek opbouwen, live optredens, tournees. Het is stapje voor stapje, denk ik. Hè? Dat zie jij goed, ja. Dat zie jij goed. Het is hele kleine stapjes. Weet je, als je je eigen ding wil doen, enigszins alternatief rockmuziek in Nederland, dan moet je gewoon, elk zieltje is er één. En dan moet je net zo lang doorgaan totdat je genoeg mensen hebt om een zaaltje te vullen. En dat duurt jaren. It's a long way to go. Hè? It's a long way to go to the top if you want to rock and roll. Maar weet je, dat is wel het leukste wat er is. Ik geniet enorm van die ontwikkeling en van die lange weg daar naartoe. Weet je, en nu speel ik voor de eerste show van de tour. Zat er een zaaltje van 100 man en die zat vol. In Utrecht. En vorig jaar had ik een eigen clubshowtje. Nou, toen waren er 15 man. Dus in 1 jaar heb ik al kleine volle zaal, weet je wel. En als dat deze tour volhoudt, ben ik natuurlijk helemaal blij. Maar ik zie echt ontwikkeling. Ik zie dat er meer mensen komen. En dat er meer mensen luisteren op Spotify. De cijfers zijn omhoog gegaan. Dus zo gaan we gewoon lekker door. Knallen blijven, lekker goede muziek maken. En, Je hebt de tijd wel. die maak ik natuurlijk. Ja. Dus, alles staat in het teken. Je hebt ook wel iets ongeduldigs over hier. Heb ik iets ongeduldigs? Ja, ik wil gewoon alles tegelijk. Dat bedoel ik. Je wil gewoon de beuker in. Ja, dat. Ik denk het wel, ja. Ik hoor het wel vaker trouwens. Misschien moet ik iets meer... Nee, vind ik juist leuk. Nee, dat geeft energie. Absoluut heel voor de belangrijk. uitzending volgende keer. Nee, maar niet doen. Gewoon wel jezelf blijven en de beuker in gooien. En droom je stiekem wel eens over het buitenland? Ja, tuurlijk. Ik denk zelf dat mijn muziek in het buitenland veel meer gewaardeerd zou kunnen worden. Weet je, in Nederland is het gewoon een moeilijk land voor rockmuziek, voor alternatievere muziek. Nou, en een klein land. En een heel klein land sowieso ook. Maar ja, voor mij 1000 anderen uit dat land. Dus weet je, je kan wel zeggen, je kan wel naar Engeland gaan, maar dat is eigenlijk gekke werk. Of je moet daar gaan wonen en daar echt proberen aan de weg te timmeren. Maar ik wil eerst dus hier gewoon kijken of ik een voet aan de grond kan krijgen en dus een zaaltje kan vullen. Of 2 of 3. En dan, wie weet, ooit eens proberen in het buitenland. België of Duitsland of Engeland. Amerika, gewoon alles. Eerst Friesland. Eerst Friesland nog even, ja. Ja, toch? Ja. Ja, Hier begint het. Laten we daar beginnen, ja. De planning voor dit jaar. Planning voor dit jaar. Nou ja, nu dus de clubtour. Mijn album is net uit. Ik ga sowieso nog wel een single uitbrengen van... ik heb net mijn laatste single van dit album uitgebracht. Maar wel een nieuwe. Ik ga wel weer een nieuw album maken dit jaar. Dat is mijn plan. Dat had ik gelezen namelijk. Gewoon weer één. Ja. En ik wil festivals doen deze zomer. Ik heb nog heel weinig boekingen staan. Daar baal ik een beetje van. Okay. De boekers weten me nog niet te vinden van die festivals. Nou, bij deze. Als je kijkt, festivalboeker, boek Blanco... Ja. Dat wil ik. Ik wil deze zomer gewoon heel veel spelen. En hoe dan ook. En het volgende album komt er dus al aan. En het volgende album daarna. En tussendoor doe ik nog een theatertour met Legendary Albums Live heet dat. Daar ben ik voor gevraagd om mee te doen met de muziek. Welk album? Het gaat om Nirvana Unplugged. Ah. Dus dat is een hele mooie theatertour waar ik dan in de tussentijd gewoon lekker mijn dagen mee kan vullen. En dat dus. Eigen tour, eigen nieuwe album, die tour, festivals. Dat wil ik. Ian en al, muziek en nog eens een keer muziek bij deze man. En zeer getalenteerd. Dus wat dat een belangrijke, een goede combinatie. Welk nummer ga je als eerste doen? Ik ga beginnen met Dreams. Nog een speciaal verhaal bij? Ik speel het op de baritongitaar voor de liefhebbers. Het is een lager gestemde gitaar. Dus als je denkt, wat staat de gitaar laag? Dat klopt. Dat is een baritongitaar. Goed, hij gaat spelen. Ik kon niet morgen. Ik ben blij dat hij er weer is. En we gaan hem de komende jaren zeker nog volgen in dit programma. Ik jou graag een podium om dit soort talenten. Dus Blanco live in Noorderwien.
me. Dreams, thoughts, and feelings, can't tell if they're real. They might trick me into being someone I don't wanna be. Being someone I don't wanna be. Should I go fast or slow? My mind's been wondering. Just another lost soul standing at the crossroads. I swear I have my keys, I just can't remember where I left them. That's very nice of you, sir. I believe it's them. Thank you very much. Dreams, thoughts, and feelings, I don't know what they mean. They might trick me. Dreams, thoughts, and feelings, can't tell if they're real. They might trick me into being someone I don't wanna be. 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 I got struck by lightning, it hit me in the head. My soul's on fire while I should have been dead. On a rainy day, she blew the clouds away. All the things I do just to know her name. Bony face, got style, got grace. She left me chasing, she left me racing a tricky trail. Fire in the hole, she's out of control. Lock up your friend, she's chasing the weekend. Stone cold, look in the mirror. Sweethearted killers, got the moves and the brands. She makes a dead man dance. Well, I met a man, told me love is a lie. Well, what's the thing that hit me and took me to the sky? Fake or real, I know how I feel. But what's it gonna take for a big heart to heal? She's out of space, got mysterious ways. She left me chasing, she left me racing a tricky trail. Fire in the hole, she's out of control. Lock up your friend, she's chasing the weekend. Stone cold, look in the mirror. Sweethearted killers, got the moves and the brands. She makes a dead man dance. Been 3 years and 14 days was something that she said, something that she hit me with like a bullet to the head. She said, Johnny, you're alright, you're just not the kind of guy. You're not the type that matches with the color of my eye. And every Friday turns into Saturday. We're doing okay. Let's go to Sunday, any day. I don't give a fuck day, as long as she's around. Love might come to town, I'll find a way. Today might be my lucky day. Oh, she's out of control. Lock up your friend, she's chasing the weekend. Stone cold, look in the mirror.
a dead man dance. Hij komt dus uit Volendam. Ik ga hem graag te gast. Fantastische muzikant. Ex-3A's. Blanco. Vaak een paard met de band natuurlijk. Maar ik wil solo. En ik denk dat misschien zijn hier wel eens even wordt. Dit hier, maar ik vorig hier weer zeker het hier van de band die hier te gast is. Vol gas. Het has een fantastische successen hoor. Staan op alle grote festivals in Friesland. Has dwarpsfeesten. Het werd een wonder hier volgens mij, of net, Jessie? Oh, had weer echt een hele ervaring. Die machtig. Hoe was het ervaren? Een soort gekke boel, een soort achtbaan of net? Ja, rollercoaster. Maar vet. Echt zo'n leuke podiums hoor. Het is echt top. Om zo te beginnen, dat is lekker. Ja. Wat ben je het plan voor dit hier? Een soort. Een soort, hè? Ja, Vremareno Marcel, die weet er alles van. Ja, ik ga even naar Marseltag. Alhoewel, hoe hast u het hier beleefd? Nou, het is wel heel nieuwsgierig van wat voor mensen je al je treffen en wat voor mensen je muziek leuk vindt. Nou, en om daar maar in contact te raken. En je leert een heel leuke volk kennen. En we leren dus ik de boerenrock scene een beetje kennen. Achterhoek. Van Salland, die kant op. Een protte mensen zitten er vol viewer van. Is de beleving daar nog heel oors? Bijvoorbeeld, ik steer maar hier in Friesland ergens op een dorpsfeestje. Ja, het is bij de boeren is het altijd green gas. Nou, dus als je eruit binnen, dan shirt ik oors. En als je weer om binnen, dan ik vind ik altijd allemachtig. Alleen nog, dat is dan weer een ervaring. No? Ja, vertrouwder en thuis, hè? Zo. Ja, maar ongelooflijk. Marcel, ja, dan start je met z'n allen een band op en dan heb je wat ideeën in. Ja. Je toch dat dit eruit komen zoeken. Dat zou net. Want we mij eigenlijk is daar zo'n groot succes neer. Je gaat hartstikke bij. Ja, we zijn hartstikke tevreden. Dus het maakt echt nou. We staan op mooie plakken en er komen leuke dingen aan. Ja, nou vertel maar. Nou, we zijn dwaan om een nieuw album op te nemen. Dat komt er uit. Ben je mal ontskruwen? Ja, dat hebben we dingen. We zijn oefening met de nieuwe versjes en in februari, maart, dan gaan we opnemen. En dan april beginnen de festivals weer wat. Stiet al weer in het boek, dat is geheim nog, natuurlijk. Maar er komt nog wel wat aan. Nou ja, en ik zeg Breigenpoppel, we staan het Hoenekop Festival voor het komende jaar. Misschien wel, no? Dat zit hem niet op site, hè? Nou, dat voor mij nog net. Ja. Nee. Ja, veel toch? Ja, het wordt 24, 23 is jongen. Oké. Nee, we zijn geheim nog. Ja, hè? Ja. Oké, ik ben benieuwd. Ja, maar het kan goed. Is er protte verloren intussen? Maar het noemen schreeuwen en straks het opnemen? Of zeg je hem, nou, we hebben wel een soort modus voor? Ja, voor mij doen we gewoon heel hetzelfde spultje. En dan of het podium, of je, of oefening, of opnemen. Het is eigenlijk hetzelfde eigenlijk, maar wel heel mooi en divers om leuke verschillende dingen te doen. Ja. Het was singles, werd Friesland redelijk centraal is dit. Ja, nou dat vond Is ik... dat toeval of net? Nee, dat is geen toeval. Vertel eens. Nee, vertel eens, ja. Nee, dat vonden we belangrijk. De twee singles over Friesland, Shirley Friesen, Friesland Bobben. Ja. Ik heb mooi tegelijk uitbedacht worden in hetzelfde hier. Nou, dat we een mooie tussenfase tussen twee albums zien. En nou weer een nieuw album. Dus een beetje thema gebonden. Ja, precies. Ja. Maar wat kan je daar een protte reactie op? Merk je het toen het publiek, dat soort noemers, dat nou, vooral dat je meer in Friesland op de dwarsfeesten staan en dat gaat dan ook over Friesland? Ja, Friesland Bobben, daar staan de voeten omheen. Ja, hè? En dat jongens en mooi. Het leeft wel, hè? Ja, dat leeft echt. En Shirley Friesen, leuk versje. Maar leuke artiesten erbij ook. We hebben de Oostra, Pieter Wilkers en Emiel. Dat maakt het mooi weer. Ja, weer een mooi project nog, hè, met de clip. Ja, dat weer geweldig leuk. Met wat zusjes erbij. Dat weer hartstikke leuk om te doen. En ze leren de meesten ook weer kennen. Dus, en ze leren ze ook kennen. Goed. Het komende jaar zullen we nog wel even een beetje met hoe te lonen komen. Heel geheim, maar je zult vanzelf. Ja, ik dacht even, maar die data ben dus van verleden hier nog. Ja. Maar goed, we zullen zien hoe het via er ook komt. Ik vind het tof dat we hier binnen, jongens. En ze spelen natuurlijk ook nog live hier. Live in Noorderwien. Vol gas.
Akkeleen, akkeleen, yo ho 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 ho. Akkeleen, akkeleen, yo ho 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 ho. Maar ze zijn heel gelukkig en ze bleven bij elkaar. Ze zijn heel gelukkig en ze bleven bij elkaar. Some people don't go on. Don't have to give a stone. Missteken kan niet bouwen. Geen ik net normaal. Bleek some people don't go on. Bleek some people don't go on. Don't have to give a stone. Missteken kan niet bouwen. Geen ik net normaal. Bleek some people don't go on. Some people don't go on. Don't have to give a stone. Missteken kan niet bouwen. Geen ik net normaal. Make some people don't go on. Alle dagen ondergang. Zodat het jaar te gaan. In de weken dan voorbij. Dan is people er weer bij. En nou ik dit denk ik dat ik het doe. Er zitten piepen in elke knie. Er is geen eer van steen. Bliksempieben door gewoon. Door hartstikke verstaan. Bestrekken kan niet al. Ken ik net normaal. Bliksempieben door gewoon. Bliksempieben door gewoon.
Ja, tof om ze weer eens even in de studio te hebben. Vol gas. Het was een fantastische twee jaar eigenlijk gewoon. Met de release van een EP en daarna een geweldig album trouwens. Dus het zit hier op haast alle dwarsfeesten en grote festivals in Friesland intussen. Dus nou goed, to be continued is ze dan. Het wordt vervolgd. Ja, het begin van het programma hadden we even een noemen Sjoen. En ik vind het echt fantastisch dat ze er binnen. Ze komen ook naar Friesland daar. History of Country duet. Een hele band. En dit is Edwin en dit is Hilde, want daar draait het een beetje om. Stel eerst even de band voor, Hilde. Wie heeft je meegenomen? Ja, wie heb ik meegenomen? Edwin Jongendijk, dat is volgens mij een bekende gast bij jullie. Op resonator en gitaar Francesco Giacoia. Mijn eigen Fokke de Jong, achtige drumstijl. Die kennen jullie misschien ook. Die heeft een tijdje bij de Kast gespeeld onder andere. Ja. En op bas Paul Verberne. De historie van country duets. Ja, er zijn nogal wat mooie duetten gemaakt. Hoe zijn jullie elkaar tegengekomen? Dat was bij een optreden van mij in Spijkerboor. Want Fokker die had mijn EP gedrumd. En we traden daarop en daar was Hilde mee. We raakten aan de praat. En we hebben dezelfde voorliefde voor een beetje die ouderwetse country. En dan vooral die duetten. Ja, vinden we prachtig allebei. Dus ja, dit was heel snel bekonkeld. Ja, ik kan me voorstellen. Ja. Maar ja, dan moet je nog kiezen welke, hè? Ja, dat klopt. Er is wel heel veel keus. Dus we zijn ook al een beetje aan het inventariseren voor een tweede ronde. Maar ja, het is echt zoveel. En we gaan van jaren 50 tot met 2010, zeg maar, die kant op. Dus echt heel veel. Is het ooit ook begonnen met country bij jou? Ja, wel ook. Maar natuurlijk ook wel met metal en dat soort dingen. Dus ik heb twee liefdes. En dat zit echt die Amerikanen country, maar ook wel later ook metal. Maar echt wel Johnny Cash en Waylon Jennings en al die mannen, dat vond ik prachtig. Ja, prachtige vestjes. Waar is het bij jou begonnen? Ben jij altijd al een country liefhebster geweest? Ja, altijd al. En ik was me heel erg bewust van de populariteit die daar niet zo omheen hing. Maar ik ben eigenwijs, kan ik wel vertellen. En ik doe graag wat ik leuk vind. Dus ik ben het altijd blijven doen. En echt met hart en ziel. Ja, ik maak zelf ook, schrijf zelf ook muziek in het genre. En dit was eigenlijk snel beklonken. Want wij zongen samen wat. En ja, dat matchte. En inderdaad, dezelfde voorliefde voor de muziek. En ik ben nog steeds heel blij dat we hiermee begonnen zijn. En vooral niet mee stoppen. Goed, ik zit er al vast even bij. 21 januari komt deze hele show met de band en dat hele verhaal van die country duets in Friesland. De jouwer om correct te wijzen in het Haske, in het Seola Centrum. Herhaal ik straks nog alleen maar Set It Off Fasting Again. Want dat wordt echt een prachtige show. Maar wat kunnen mensen eigenlijk verwachten? Want doen jullie alleen duet of vertellen jullie nog wat over de artiesten? Ja, kijk, als we alleen maar country muziek zouden coveren, dan werden we een coverband. En dat willen we dan weer niet zijn. Je wil iets extra's doen? Ja, we hebben normaal trouwens ook een pedalsteelspeler bij ons. De oud-pedalsteelspeler van Bertolf. Dat is Marcel Gerritsen. Dat doet hij fantastisch. En wat wij doen is we maken een show. We spelen natuurlijk van eigenlijk de jaren 20 tot op heden. Van alles door elkaar. Een country duetten. Misschien ken je sommige dingen nog niet. Maar ook heel veel bekende songs passeren de revue. En wij vertellen zeker wat over de muziek. En nog belangrijker is dat wij ook proberen om toch onze eigen stempel te drukken op die nummers. Dus er een eigen ding van te maken. En tot nu toe genieten mensen ervan. Dus ik zou zeggen, kom kijken en luisteren. En het belangrijkste, jullie genieten er zelf van. Behoorlijk. Ja, jullie hebben er ook echt lol in, volgens mij. Ja, dit is echt elke keer weer ernaar uitkijken. Dat zeggen we met z'n allen ook tegen elkaar. We hebben gewoon zo'n leuke groep. En ja, op de een of andere manier, die klik is er. En dat stralen we, denk ik, wel uit. Ja. Is het te definiëren, een typisch country duet? Of heeft dat veel meer met de toon van de zang te maken en de kleur van de stemmen, zeg maar? Ja, ik denk dat laatste wel. Het is, want er is namelijk wel heel veel diversiteit erin. Maar het is wel hoe die stemmen om elkaar heen kronkelen, zeg maar. Het is niet zomaar een zang met een tweede stem. Nee. Het is wel echt, dat is wel een samenspel. En dat maakt het wel heel bijzonder steeds. Ja. Zijn er nummers die, wat is je favoriete duet? Daar zijn er verschillende. Ik vind bijvoorbeeld We're Gonna Hold On van George Jones en Tammy Wynette vind ik heel tof. En ook om het verhaal wat eromheen zit natuurlijk. Een beetje problematisch. George Jones en Tammy Wynette die heel erg de best doet om het goed te houden. Maar... Toch een beetje rock'n'roll. Ja, precies. George was geen beste. Dus dat heeft de handen vol gehad. Ja. En dat vind ik dan wel heel mooi. Maar ook wel moderne spullen. De Whiskey Lullaby van Brad Paisley en Alison Krauss. Ja, er is echt heel veel moois. En we hebben dat allemaal geprobeerd in 1,5 uur te stoppen. Dus, ja, echt proppen. Ja. Wat is jouw favoriete duet? Oh, dat is een lastige. Want ik ben Dolly Parton fan. Dus bijvoorbeeld Rocking Years vind ik helemaal te gek. Haar broer heeft dat voor haar geschreven. Maar het mooiste liedje aller tijden, country duet, is toch If I Needed You van Townes Van Zandt. Omdat, weet je, het zijn 3 akkoorden.
een tekst en een simpele melodie. En op de een of andere manier raakt die je. Zoals jij net al zei, kippenvel. Weet je, het elke keer weer denk je, wie hem ook covert. Het heeft wat. En dat is countrymuziek. Ja, je moet je gevoel erin liggen dus. Ja, en dat is countrymuziek voor ons. De eenvoud is er. En vanuit daar kun je zoveel kanten op met zoveel instrumenten. En uiteindelijk draait het om de tekst en het liedje wat erachter zit. Ja. Edwin had het al een beetje over de verschillende periodes. Ja. Is de country erg veranderd door de jaren heen? Of wordt er nog steeds eigenlijk gewoon wel dezelfde mooie liedjes gemaakt? Ik denk zeker dat er ook heel veel mooie liedjes worden gemaakt. Zeker weten. Als je bijvoorbeeld kijkt naar producer Buddy Miller bijvoorbeeld. Hij werkt veel samen met artiesten. Dat is wel net een wat alternatievere country. Helaas ergens vind ik wel dat het ook heel erg commercieel is geworden. En dat het ook bijna een beetje popmuziek is geworden hier en daar. Dus ja, het verandert wel. Daarom hebben wij toch heel veel affiniteit met hoe het ooit gedaan is. En hoe het ooit bedoeld is. Ja. Zoals bijvoorbeeld de Everly Brothers deden. Ja, ik zeg maar wat. Nou, dat is wel heel wat. Zeg maar wat. Ja. 21 januari, nogmaals, komen ze naar Friesland aan. De Jouwer, Celencentrum, het Haskes is ik er maar even bij. En misschien hopelijk ik nog vaker in deze professie. Want het is een te gekke band, wat fantastische zangers. Nou ja, en die countrymuziek, ja, in Nederland is het een bepaalde niche. In Amerika is het echt heel erg grut. En wat een geweldige voorraad veskes kun je uitputten. Want het is echt ongelooflijk wat ze screun hadden. Zeker daar in Amerika. 21 januari, De Jouwer dus, maar nou in Noorderwien Live. History of Country Duets. We got married in a fever, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson. I'm gonna mess around. Yeah, I'm going to Jackson. Look out, Jackson Town. Well, go on down to Jackson. Go ahead and wreck your hell. Go play your head, you big talking man. Make a big fool of yourself. Here, go to Jackson. Calm your head. Gonna snowball in Jackson. See if I can. When I breeze into that city, people gonna stoop and bow. All them women gonna make me teach them what they don't know how. I'm going to Jackson, trying to loosen my coat, 'cause I'm going to Jackson. Oh, goodbye, that's all she wrote. Oh, they'll laugh at you in Jackson. And I'll be dancing round a pony, yeah. They'll lead you around town like a skeleton hound with your tail tucked between your legs. Here, go to Jackson, you big talking man. And I'll be staying here in Jackson, behind my J-Pen fan. Well, we got married in a fever, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson, and that's a fact. Yeah, we're going to Jackson. Ain't never coming back. Well, we got married in a fever, hotter than a pepper sprout. We've been talking about Jackson ever since the fire went out. I'm going to Jackson, that's a fact. Yeah, we're going to Jackson. Ain't never coming back. If I needed you, Would you come
to me? Would you come to me, Lord, to ease my pain? If you needed me, I would come to you. I would swim the sea, Lord, to ease your pain. Will the nights fall, Lord, and the morning's born, and the morning shines with the light of love, and you'll miss sunrise when you close your eyes, and then it will break my heart in two. If I needed you, would you come to me? Would you come to me, Lord, to ease my pain? If you needed me, I would come to you. I would swim the sea, Lord, to ease your pain. Ladies with me now, since I showed her how to lay your lily hand in mine. You would ill agree, she's a sight to see and a treasure for the poor to find. If I needed you, would you come to me? Would you come to me, Lord, to ease my pain? If you needed me, I would come to you. I would swim the seas, Lord, to ease your pain. Ja, 21 januari, schroet in de agenda. De Jouwer dus, Centrum Haske. De History of Country Duets met Edwin Jongendiek dus en Hilde Vos. Ja, Piekenvel, ja, fantastische muzikant, maar ik kom heen. En ik hoop dat ze hier nog wel een tijdje met terug in. Want ja, in die countrywereld, dus, daar kun je een heel soort duetten uithalen, om het zo maar zo te drukken. Dat weet hem al nice meer, want die houdt echt van countrymuziek. Martijn van der Zanden, die straks moet zijn eigen muziek praten, want we doen vandaag heel veel aan country. Ja. Dat is ook wel een voorliefde voor jou, hè? Ja, inmiddels wel. Ik moet zeggen, sinds, want daar doel jij natuurlijk op. Sinds oktober vorig jaar mag ik met Bert Herink het land door eigenlijk. De Bert Herink? De Bert Herink. Van Vandenberg, Van den Berg, noem het allemaal maar op. Maar hij heeft het idee opgevat om classic country liedjes door het land te gaan brengen. Hij, daar ga ik ook niet heel veel meer over zeggen nu. Ik denk, ik mag een repertoire van iets van 40 liedjes instuderen. En daar zijn we mee bezig. Morgen optreden, overmorgen optreden. En ik ben de enige muzikant eigenlijk, dus er wordt veel verwacht. Maar ik vind het heerlijk. Ging er een wereld voor je open wat dat betreft? Of kende je de meeste nummers al? Nou, ik heb eigenlijk nooit zo me heel erg met covers bezig gehouden. En nu werd ik gedwongen om me daarin te duiken. En dan zie je eigenlijk hoe op een bepaalde manier eenvoudig liedjes zijn. Maar ook hoe diep ze kunnen raken, zeg maar. En ik vond het een hele leuke zoektocht. En ook, ik heb het allemaal uit mijn hoofd geleerd. Ik zit ook niet met bladmuziek of met een tablet te klooien, zeg maar. Dus het zijn toffe optredens om te doen. Terug naar jouw muziek, want je had een fantastische, binnenkomer was het niet, want je was al even bezig, maar geweldig album heb je gereleased, De Belofte van de Avond. Ja.
Waar sta je nu op dit moment? Want je bent hartstikke druk met nieuwe releases, singles. Dat album is nu een beetje klaar? Ja, we hebben eind dit jaar een single, of eind vorig jaar een single uitgegeven. Maar de nieuwe single komt op in maart. Dat is ook een van de liedjes die ik straks zal spelen. En we hebben een album opgenomen. Dezelfde producent die nam contact op van, hey, heb je zin om weer wat te maken? Ik had onwijs veel zin om wat te maken. Ik had de helft aan liedjes liggen en de andere helft, daar ben ik mee bezig gegaan. En we hebben volgens mij weer iets heel moois gemamaken eigenlijk. Is het een logische vervolg op De Belofte vanavond? Ja, ik denk dat het textueel is het wat verder ontwikkeld, maar ook muzikaal hebben we gewoon iets meer de grenzen opgezocht. Het is vrij bombastisch en ik kan niet wachten om het je te laten horen. Is je al klaar helemaal? Ja, is helemaal klaar. Ja. Heb je al een titel? Ja, zeker. De titel is Superheld. Ach, kijk. Ja. Die is prikkelend. Die is prikkelend, absoluut. Dat kan op heel veel dingen slaan natuurlijk. Maar ik denk, zoals de liedjes die ik vandaag ook speel, zijn eigenlijk bescheiden heldenverhalen over mensen die je normaal gesproken natuurlijk niet op Facebook of in het nieuws ziet. En één is mijn lieve moeder, waar ik een lied voor gemaakt heb. Dat is 8 mm film. En de andere is een verhaal over een man die ik tegenkwam. Hij was een beetje hij was een beetje afschrikwekkend. Hij leek iets op jou, maar dan iets afschrikwekkender moet ik zeggen. Het was een man met een mooie puntbaard en allemaal tattoos in zijn nek. En hij had een hele agressieve hond had hij mee. En ik stond te spelen in het plantsoen. En hij liep langzaam naar mij toe. En ik denk, wat gaat er gebeuren, weet je wel. Maar hij begon mee te fluiten eigenlijk met mijn muziek. En het was zo prachtig dat het even helemaal, de hele sfeer die veranderde eigenlijk compleet. En er was een man die 30 jaar op straat leefde en hij vertelde mij zijn verhaal. Hij had heel goed leren luisteren naar de vogels en zo leerde hij fluiten, zeg maar. Het was een man die gewoon heel goed in het moment kon zijn. En dat was een liedje waard, vond ik. En zo staan er meer heldenverhalen eigenlijk op het album. Ja, want vorige keer heb ik wel wat gedaan met jouw link met Ameland bijvoorbeeld en je roots een beetje. Maar dit is meer bijna een soort conceptplaat. Zo klinkt het er bijna een beetje. Ja, dat is het geworden eigenlijk een beetje. Maar het is wel, je kunt het bijna allemaal wel linken aan een heldenverhaal. Maar ook hier, als je het hebt over roots. Ik denk het sluit eigenlijk af met een muziekstuk van bijna 6 minuten. En dan ga ik helemaal terug naar mijn kindertijd. En al mijn jeugdherinneringen waar ik enigszins de heldhaftige jongen uithing. Die heb ik op een rijtje gezet. En daar moet je niet te veel van verwachten, hoor. Dat is echt een kat uit een bruimstruik halen. Of een meisje een kus geven. Noem het allemaal maar op. Maar, memorabel. Memorabel, zo is het. En hopelijk wat herkenbaar. Maar het begint eigenlijk... laat ik zo zeggen. Het is een beetje een conceptalbum geworden. Ja. Maart is de volgende single. En daarna weet je nog niet precies dus wanneer het nieuwe album uitkomt? Ja, ik denk 14 augustus. Maar okay. Ik weet niet of ik zo lang kan wachten. Dat doe je op 12 augustus. Ja, dat is een goed idee. Zo snel mogelijk. Ik ben blij dat hij er weer is. Martijn van der Zanden, nogmaals. Alles dit wel op de Spotify en streamingsdiensten. Wat ik al zei, zijn vorige album weer een prachtig mooie verzameling versjes. Prototype besteed, productioneel stieren records en hoes. En het tweede komt er dus aan. Maar dat moeten we nog even geduld op haar ergens in augustus. Leef het lekker vaag horen. Welke ga je nu doen? We gaan beginnen met 8 mm film. Ja. Martijn van der Zanden, live in Noorderwien. Zo gauw als het kon, stopte Julie met school en vond als verpleegster een baan. Ze zat aan het bed, nam voorzichtig een hand en noemde de mensen bij naam. Verliefd op de stad, fietste ze langs de gracht en woonde op kamers vlakbij. Ze at op de markt met haar vriendinnen en ging in de zomer weg met de trein. Ze was onbezorgd en vrij, ze was als een vlinder net uit haar kokon. En later dat kwam, later wel, op 8 mm film schijnt nog steeds de zon. Hij lachte charmant, zij droeg een fluwelen strak jasje met bonten kraag. Ze draaiden LP's van Neil Young en de Stones en hij kocht chocolade voor haar. Ze praten en praten en maakten een plan om samen gelukkig te zijn. Maar met de tijd groeide zijn liefde voor sigaretten en rode wijn. Ze was onbezorgd
onbezorgd en vrij. Ze was als een vlinder net uit haar kokon. En later dat kwam, later wel. Op 8 mm film schijnt nog steeds de zon. Ze maakte van een zomerjurk haar eigen bruidsjapon. Een speels jong stel werd vastgelegd voor de stadsmuur op het gazon. En later dat kwam, later wel, op 8 mm film schijnt nog steeds de zon. Op 8 mm film schijnt nog steeds de zon. Martijn van der Zanden dus hier live in Noordwijn. Anders doet hij nog een nummer. Maar eerst bedankt voor het zien, bedankt voor het harken. Dit wie aflevering 1 in het nieuwe hier van Noordwijn live. Nee, weekend ben we er weer en alles is ik wel te volgen op www.youtube.com/Noordwijn. En dit is hem nog een keer. Martijn van der Zanden live in Noordwijn. Zijn vader hield van drinken en zijn moeder hield zich stil. Wat dat betreft was er tussen ons niet veel verschil. Ik zong in het plantsoen en hij floot een liedje mee. Dat had hij geleerd van de vogels om zich heen. Deze stad hier werd zijn huis. Het hoge land zijn achtertuin. Ik heb eens horen zeggen, waar je struikelt ligt je schat. Hij struikelde, struikelde en is zo rijk als wat. Het was een koude winter en hij wist het echt niet meer. Wanhopig bleef hij lopen, gebroken ging hij neer. Zijn hond begon te huilen, sirenes sloegen aan. Hij werd meer dood dan levend, geholpen op te staan. Ik heb eens horen zeggen, waar je struikelt ligt je schat. Hij struikelde, struikelde en is zo rijk als wat. Dus hij loopt door, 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 dus hij loopt door. Ik heb eens horen zeggen, waar je struikelt ligt je schat. Hij struikelde, struikelde, wat was het leven hard. Oh, hij struikelde, struikelde en is zo rijk als wat. Dus hij loopt door, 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 fluitend loopt hij door. Thanks.